Nou, goeie. Ja, is maar goed. Kom ik in hier? Ja. Ja, maar... Wat ben je aan het doen? Ja, ik sta er sterk in de veldje, goed. Ah, oké. Ja, ik ga vroeger op deze pleetjeburger, dit is een mooi hinderstiertje. Ja. Die zit wel erg goed, maar ik moet hem denken, ik ben net zo. Maar ik kan al iets zeggen. Ja, maar vroeger Bolle Brechtman, die keuskelder, hij was weer. Ja? Die had met deze been altijd zitten te schilderen. Oh ja? Dat had mijn mem zijn. Dat was een plakje, ja. Dat ga ik lauw even door de film. Maar en jou dan? Ik heb je net zo'n foto vertellen, ja? Nee? Nee. Maar wat ben je aan het doen dan hier? Want Oh, is dit het... peel ga ik wat hekken tristje omzetten, dan zit hij wat spannend. Dat is Milan nog. Oké. Als je het noorden hierin, wie de peeltje overal, dan ga ik even aanzetten. Als je al week er nou inkomt, dan zei iedereen, hey! Ja, dus ze kennen jou al hier dan? Wat moet deze maken? Ja. Hoe zou je hem deze leen nemen? Ja, weet ik niet. Dat is de beukenleen gewoon, hier staat beuken. Aha. Maar die mem die neemt hem, weer vroeger de Wilhelminaweg weer, de Wilhelminalaan, dit eind. Oké. Ik ga hier tot mijn 61ste wennen. Oké. Ik wil laatst weer parkjes begonnen in begin 20 jaar. Maar één gewoon in de beurs. Ja? Nou, het had het redelijk. Het had altijd hier pleet geweest hè, van de Oostings. Dit lang en ik allemaal om van de Oostings. Ja. Nou, het had een park en toen in Heid en toen heb ik hem weer nog. En toen weer gebeurd. Ja. Maar wat voor borgerij hier nu dan? Wat wie Gewoon een ouderwetse bedrijf. met kei? Ja. Oké. Ja, we hebben geen feest te vieren, maar in elk geval, nee, maar ik heb de MKZ-crisis gehad. Een boer zit altijd onder spanning. Dat hebben ze net toch, maar je hebt een hele bijna spanning op boer zijn. Maar ik kijk in opvolgers, die zoon die boer net. En zo wij burken dat we hele ouderwets maar hinders. Ja. Maar, en nou dan? Heb je nog hobby's of ben je op film? Nou, je ben ik in het woord worden. Ik ga die nou even in een stukje, zag ik even in de ronde. En dan zou ik je wel werken, dan heb ik van mij wel een klusje hier. Ja, En het is te prachtig mooi weer, toch voor toe. ja, zeker. Maar dat plakje van Boel Brechtman, dat moet me al weer zijn, misschien komt daar reactie op. Daar ben ik Oké. eens keer naar. Ja. Dat Bijzonder is net plak. vallen meer. Nee. Bijzonder.